De droogte die de hele zomer duurde, loopt 's nachts op zijn laatste benen. Bijna lost hij op in regen, elke ochtend hangen de wolken lager. Slapend worden we kleiner, we ontwaken met koude kelen. Steenuilen roepen kumit, kumit. Beloftevol nodigen ze ons uit, maar wij blijven liggen en wachten af. Zo heb je mij aangewend. Zo heb je onze tijd met kennis aangelengd. En noten vallen uit de bomen en geven de regelmaat aan van tegenmaat. Het wordt steeds frisser. Zie ons hier liggen. Eerst wordt het winter, daarna worden wij opnieuw groter. En nog een herfstgedicht, geloofsbrieven. Stof hoopt op in de hoeken van de besteklade. Het begint traag, maar een week later hangt er een web van dauwdruppels over het aanrecht. Wees op je hoede als de herfst nadert. Trek de koperen varens uit die als goedkope art deco ontspringen aan de tafelpoten. Verzamel de bladeren die ritselen onder de lakens en verjaag de ochtendmist die boven het bed blijft hangen. Het duurt nu niet lang meer of de zon breekt nauwelijks nog door. Als de herfst nadert, dwarrelen geloofsbrieven naar beneden. Sluit de ramen en de deuren, draai sleutels om. Binnenkort heeft niemand nog anders geweten. Huishoudkunde. En dat zou het titelgedicht kunnen worden van die bundel. Mannen die hun métier uitoefenen, ouderwets en met respect als was het een grondwet, ze weten van geen ophouden. Ze hanteren hun werktuigen met vertrouwen. Zolang ze toeschouwers hebben, is er overlevering, ijlings, nu het nog kan. Voor vrouwen is het leven een evangelie dat mondeling werd overgeleverd. Als niemand toekijkt, treden ze uit zichzelf. En hun vingers worden dan de vleugels van onzichtbare vlinders. Ze raken aan, strijken glad, plooien op en leggen neer. Vrouwen leggen alles op zijn plaats. Vrouwen geven alles een naam. Vrouwen gaan overal achter staan. Retrograde. Het is het laatste gedicht dat ik lees. Retrograde. Wij plukken de vruchten van de bomen die we planten. We verbouwen het huis en zetten de tuin naar onze hand. Dan kopen we een huis, dringen op een nacht binnen in de lege tuin en gaan in het gras liggen. Dit wordt allemaal van ons, denken we. We kunnen opnieuw iemand leren kennen. We kunnen splitsen als atomen. We kunnen iemand leren kennen. We kunnen tegenovergesteld leven. Eerst een laatste sigaret en dan een eerste, opnieuw een laatste en opnieuw een eerste. We kunnen de omgekeerde richting nastreven. We kunnen vervreemd geraken van kleine kinderen en in een wijde boog om mensenmassa's rijden als doorsnee rijken. We kunnen de grote jongens mijden. We kunnen hen missen als organen. We kunnen hen begraven. We kunnen hen broodnodig haten. We kunnen in het midden van ons leven twijfel compenseren met tijd. We kunnen wijsgerig plaatsvatten in het midden van de speelplaats. En op het laatst kunnen we opnieuw angstig staren naar het einde van de straat. Overzichtelijk naar de tuin, de gang, de kamer, het bed en de binnenkant van de buik. Merci.